Alles oké? Ja, een keer sturen. Op die buis nog een keer. Niet op de buis, eronder zit je hand die aan de poort en de poort is juist een opgang en zink. Ja. Vanaf gebeurt. Wat hè? Het is niet nog zo'n buis, want ik moet ook over glas. Alles echt zo. Ik zou eigenlijk hier terug moeten komen. Ja, wat is dat? Ik moet eigenlijk hier hangen, op die kant. Ja. Wannes, ik ga straks ook zo'n buis nodig hebben. Zijn er nog? Zijn er nog? Wat hè?
voordat ik het vergeet. Het zijn vakkomstsleutels. Nee, ik heb wel eten mee. Ik heb geen honger, hè. Ik kan straks het wat kleins eten. Je doet dat wel handig. Ja, gezegd niet wat Nee. Wannes, kan ik anders de hoek doen als het goed is? Ik ga stoppen als het echt niet lukt. Hè. Ja, het is dat, maar we kunnen hier toch geen drop doen voorlopig. Dus, Cornel, wat zei je juist? Sorry. Ga ik hem anders een keer proberen. Ik heb zuignap mee en als het echt niet gaat, ja, stop ik. Hè. Van je hoek? Ja, voor die hoek. Oké, Sam, dat is goed. Merci. Ja, ja, is goed. dit dat je filmt. Dat is dan een eentje dat je kan bobbelen. Ja, eindelijk. Hij kan er eigenlijk hun al liggen, dat materiaal. Dus,
Het is nu niet, hè? Martijn op de hoek. Hey! Kareltjes, wie had er mijn ID geschoept van mijn gordel? Ik heb dat gedaan. Sorry. Omdat zo beginnen een ID had te realiseren. Ben je erg van de richting? Nee, ja, IMB? Ja. Ja, nee, geen probleem. Wat is? Komt er eens in? Het is oké, het is oké. Oh ja, ik sta daar ook. Vooral echt van zoiets waar ik toch echt fucking aan het Jongen. Nee, is dat heel klaar, ik kan er ook volledig niet op gelet. zit weer aan. Het is extra spektakel voor de camera, hè. You're live, Ik sta motherfucker. niet zonder helm en zo. Hè. Maar we blurren dat gewoon. Hoe ben ik niet naar de boven geraken, hè? Ah ja, ja, wat, je moet hier langs hier of wat? Zeg ergens. Ik heb de haren van ontdekt. Martijn naar boven. Denk het niet. Ja. Allee. Ik ben zo, hè. Kun je, hey, Wannes, kun je dan naar boven trekken? Ja, wacht even. Ah ja, kijk, het is goed. Wat was hierover? Even zo komen, dat kan, hè. Ik draai. Gewoon dat van, hè.
Hannes, moet er hier een touwbeschermer komen ook? Ja. Ja, er ging hier een, maar... Ik denk niet dat je dan de rest hier niet afschermen. Eigenlijk, als we hier ronddraaien, Ja. zit hier op lijf. Ja. Dat is ook niet super scherp. Ja, ik zend hier. Als je mijn oren zet, zet je broek dan, wat zetten we eigenlijk op positie? 18 of zo. Over een 40 gaan. Ja. Ja. Heb ik mijn dinges mee? Ah, nee, mijn Rion. Die hangt niet aan mijn gordel. Hè. Wacht, ik ga een extra sling hangen. Ik kan er 2 aan. Dat ik er makkelijk een deur aan. Ja, zo. En dan ook. Ja. Maar dan ga ik hier nog even blijven staan, want ik gewoon mee te trekken. Ja, super complexe drops allemaal. Ah, fuck. Zak ik en pak ik hem speed weer mee, ja. Hé. Ik ga hem nu weer naar die andere inbrengen. Wacht, hè. Ik wil liever dat die andere terug. Ook, en dat ik die terug kan meepakken eigenlijk. Ja, ça va. Nee, nee, oké. Ja, moet ik even wachten hier. Welke drop? Wat moet ik eigenlijk doen hier? Want, Toby! Nee, nee, nee.
rieflag. Aan de andere kant, je had hem wel zien liggen. Aan de noordkant. Wannes, ik weet niet of ik een stoeltje kan hangen wanneer ik in de touw hang, maar moest je hem vinden mag je hem meepakken. Als je mijn stoeltje vindt mag je hem meenemen. En naar beneden. Okay.
Zo. Zet je misschien niet genoeg zijpijpen, dat kan ook. Ja? Ja, hij heeft beneden blijkbaar. Zeg even geen niet. Het is oké. Martijn is erbij of niet? Martijn is erbij of niet? Nou, fuck, waar zit ik in mijn vestzak hier? Ja, kessen. Bezig. Wacht. Ik weet het niet zeker. Ja. Ja, ik ken de sleutel hier, fuck. Anders laat je griot zaten en kun je hem eraan hangen. Wacht. Nee? Nice.
Oh fuck, verrekt. Evgenie. Als je met boven zit, mag ik je een spuitertje gebruiken alsjeblieft? Wacht hè.
Stuurtje uit het zonnetje. Wat hè? Ja, die is druk bezig. Vergeten. Heb je hem terug nodig? Ja. Ik zeg ja, nee. Zeg ik geld met iets? Ik kan er waarschijnlijk wel aan komen hier, zag niet. Wat tegentonen. Is hier gelukt, ja.
Eindelijk kunt hij beginnen werken, zeg. Eindelijk kun je beginnen werken, zeg. Ja, hier moeten de touw beschermen, we gaan naar boven. Wat hè? Nee, je gaat er niet aan kunnen, ik ga naar boven moeten klimmen. Het is 6 seconden werk, ik kan het zeker doen. Ik kan het moeten doen, want ik moet hier die ook vervangen. En het is ook dat, maar hierachter zie ik. Nou ja, nee, die hoek moet ik ook doen. Ja, ik kan hem gaan hangen. Doe wat je kunt, maar... It's alright.
Nee. Heb je wel een beetje aan de kant van de strandbak slecht gezien, maar dat is al in orde. Ja? Ah toch? Als je die kant kunt doen? Ah oké, is chill, want dat was minder op dat ik ging doen. Die vlakke kant daar, hè? Ja. Ah oké, chill. Want de onderste toch niet? Als je die flesje witte kant, dat groot vlak had, hè? Ja? Dat van onder was dat toch niet in Ja, orde? dat is in orde. Hè. Was dat in orde? Ja, oké, ja. En die rechten, want die rechten is ook, die op de hoek zelf is ook niet goed, hè? Ja, die verticaal en die horizontaal. Maar die echt op de hoek hier, hè. De rechterhoek van het zwembad. Die heb ik de gisteren hoek gecheckt. zelf? Ja, Die is dacht niet ik goed. dat hier al gedaan. Nee, die moet ik nog doen. Maar ik ging er een extra drop voor doen. Nee, ja, ik dacht dat je totaal actie doet aan die hoek. Dat heb ik niet gedaan, ik ging daar in de Dus tweede ja, drop doen. Die hoek zelf heb ik niet kunnen kijken eigenlijk. Ja, ik ging anders in mijn eigen kitwerk aan boven. Ik ging dat vandaan nog doen. Alles ligt klaar, dus het is gewoon het touw naar beneden smitten. Ja, dat moet wel. Ja.